Een beetje is er bewolking, maar de zinnen kan ik uit een trochte vast komen. De temperaturen liggen het zomer bij de overgraden in het steeds maar zo'n 10 graden op Eiloon, overgraden op het Versloon, in het oosten misschien nog 12. Maar er stiert ik een koude wind uit het noordwesten mee. Die is matig en vrij krachtig, krijgt jou rond 5, kust- en waardgebied betiden krachtig, krijgt 5 en 6. En dan joen en vannacht, ja, dan wordt het toch helemaal bewolkt. En dan hebben we vannacht komen ze op wat hele lichte ruim. Dat zal lang dat oeralt zijn wezen. De droege periode hebben we bij de oerhoorn, maar de bewolking is rik. En toch dat die bewolking er is, hebben we vannacht een temperatuur om het bij de zon of de 8 graden heen. En de wind die blijft stevig terugwaaien uit het noordwesten waai. Krachtig, krijgt 4 en 6, waar het kust- en waardgebied op orenplakken matig en vrij krachtig. En morgen een meest bewolkte dag en morgen en morgen nacht ruim en lichte ruim.